Jong Friesk, Ja, een Friese zender. En vandaag zijn jullie hier bij het muziekfeest op het plein. ja, wij vroegen ons Ja, ik doe gewoon een interview met jou nou, hè? Ik kom alle artiesten hier allerlei vragen stellen. Hey, en wat is de meest leuke vraag die jij gesteld hebt vandaag? Wat vinden jullie van Leeuwarden? Nou, dan zal ik jou eens even haarfijn beantwoorden. Ik vind Leeuwarden een geweldige stad. Ik vind het ook geweldig wat hier gebeurt. Jong en oud is hier verzameld. Gratis entree, geweldig leuk voor iedereen. Dus ik wil even zeggen bij deze een hele grote pluim voor Leeuwarden. Het publiek, dat was sensationeel. Het woord geweldig dekt de lading niet. Dus ja, het was bizar goed. Ken je ook nog wat Friese woordjes? Ik heb zelfs een nummer ooit gemaakt in het Fries. In het Nederlands heet dat als sterren aan de hemel staan. Maar in het Fries is dat als sterren aan de hemel staan. Als sterren aan de hemel staan, dan steen ik heel even stil. Heb je die toevallig bij? Heel wat jaren geleden. Ik heb daar toen 3 weken over gedaan om 1 couplet in te studeren. Doe his me in de armen, mijn armen om sterren aan manen. Nee, in plak duurt geen tijd meer bestie. Wat heb ik nou gezegd? Du gist me in die armen, du hast me in die armen mijn arm. Achter Als de sterren. sterren aan maan. Nee, een plak met een kind die mee bezit. Ja, zoiets moet het zijn. Ja. Het is voor een Brabander wel heel erg lastig. Maar ik heb het in ieder geval geprobeerd. Wat is dankjewel op zijn Fries? Dankjewel. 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 Dankjewel allemaal.